Coco. Onder de Roo van Rotterdam wordt in de molens de Lelie en de Ster nog snuif gefabriceerd, zoals dat eeuwen geleden ook gebeurde. Fijn gesneden Virginia-tabak wordt geperst en in elkaar gedraaid tot grote wortelvormige pakketten, zogenaamde karotten. Als het fermentatieproces ten einde is, worden de karotten in bewegende kuipen door op en neergaande messen tot gruis gestampt. Dit gruis wordt gezeefd en wat dan door de zeef valt is snuif. Ten slotte wordt de snuif met aromatische bestanddelen vermengd.